Ik ben in de Westerrijn onderwijs naar Sjoerd Visser. Sjoerd is onmeld troximem Anja. Het Sjoerd is voor de tweede keer slimziek en daarom vond hij mij wel dat er een mooi opkikkerbroek kan. Had ik een vriendinnetje, Jenny, dus je dacht, die verzin je samen een lekker Valentijnsontbijtje. Dus ik zal even zien als ze thuis binnen. Ik zal je even opbellen. Zo. Nou, daar komt al wat aan. Goeiedag. Is dit Sjoerd? Klopt, Sjoerd. Zo stel we correct wat naar voren komen wel. Dan kunnen we die even goed zien. Sjoerd, hoor. Ik heb een mooie verrassing voor jou. Ja, zo, verwijderd. Heb je enig idee waar dit nou van die dwang zo kennen? Ik denk mijn mem of zo, mijn zus. Denk ik. Mij inderdaad. Ja, helemaal goed. Want toch is ik een vriendinnetje? Dat klopt. Waar is dat? Dat is Jenny. Jenny Merkens. Nou, ze zei, ja, je verzin je wel wat lekkers, want toen gist op het moment toch wel wat terug een moeilijke periode. Kun je er wat over vertellen? Ja, ik ben op dit moment vaak in het ziekenhuis. Ze hebben in mijn laatste seizoen ook weer kanker in de endeldarm. Dus dan maak ik vaak nog even in het ziekenhuis. En binnenkort ik voor bestraling waar ik daarheen. Ja, dus ik ben er wel vaak heen op dit moment. Nou ja, ze zei dat verzin het wel even wat positiefs in deze moeilijke tijd. En kwam er samen en van genieten op Valentijnsdag. Nou, ben je graag. Dankjewel. Ja, alsjeblieft. En mijn protestaat in deze tijd. Ja, dankjewel. Kom vast.